Koningsdag 2026 zit voor de door en er is vanzelfs ik een vlaggenvernedig. De Dokkumer Vlaggencentrale drukte de eerste vlaggen. Nou, hier komt het blanco doek komt op de baan. Je lijkt verkleefd op de baan. En hier komt de donkere kleur, de blauwe kleur. Die wordt hier safe drukt in de schabloon. Een elektromagneet die neemt die rakel mee. Die neemt de drukpap mee. Dan komt hier de tweede kleur oranje. Zodat je uiteindelijk hier de totale kleurenpalet krijgt. Dan gaat hij samen naar achter de droeger in. En dan komt hij droeg uit de droegerwij. En dan valt er in een bak voor verdere verwerking. En dat ze die vlaggen dan ook weer roms in Celine Stad, bevalt ze wel. Het is natuurlijk sowieso mooi dat er lokaal maken wordt, omdat het echt voor een evenement is wat in Dokkum plaatsvindt. Maar het is daarnaast ook bijzonder dat het de enige zeepdrukkerij is in Nederland. En dat is sowieso een bijzonder punt op zich. Er is ook goed nagedacht over wat voor materiaal er gebruikt wordt voor de vlaggen. Het materiaal wat je leidt, waar de vlag op gedrukt wordt, dat is petvlek. En dat is maken van 100% recycled petmateriaal, dus van petflessen. En daarmee is het ook nog eens een hele duurzame keuze die de organisatie maakt. Ja, we zijn er natuurlijk hartstikke trots op dat we dit hier doen maaien. En dat we maand in eigen stad weer omsjuggen. Het is zo'n mooi landelijk evenement.